Dag iedereen en welkom bij de tweede oefening op serieweerstanden. In dit geval hebben we een bron van 12 volt en 3 identieke weerstanden in serie. Dus om hier aan te beginnen zullen we weer eerst beginnen door de vervangingsweerstand te bepalen. Hoe doen we dat met serieweerstanden? Serieweerstanden weten we dat we de vervangingsweerstand kunnen bepalen door de som te nemen van de 3 weerstanden. Dus vervangingsweerstand RV is gelijk aan R1 plus R2 plus R3. Is dus gelijk aan 1000 ohm plus 1000 ohm plus 1000 ohm. En dat resulteert in een 3 kilo ohm. Wat hebben wij nu gedaan? We hebben dus dit circuit, dat hebben wij vereenvoudigd naar een circuit met 1 bron, natuurlijk de bron weer hier van 12 volt, en 1 vervangingsweerstand, in dit geval van een 3 kilo ohm. Nu, voor de stroom te bepalen in dit circuit, moeten we weer wet van ohm toepassen. U is I maal R. Deze formule moeten we dan maar omvormen voor onze stroom te bepalen. I is gelijk aan U deel door R, wat gelijk is aan een 12 volt deel door welke weerstand? Vervangingsweerstand, 3000 ohm. Indien we dat uittellen, krijgen we dus dat onze stroom gelijk is aan 12 deel door 3 is 4, deel door 1000 is dus een 4 milliampère of 0,004 ampère. Maar liefst drukken we het uit in milliampère. Wat weten we dan? We weten hoe groot dat de stroom is en we weten in welke richting de stroom vloeit. Dus dat duiden we dan ook aan in ons circuit. Op dit moment hebben we dus al 3 grootheden van de wet van Ohm bepaald in ons vervangingscircuit. Volgende stap is dan weer om te bepalen wat de spanningsval is over elk van deze 3 weerstanden. We hebben te maken met identieke weerstanden in serie. Dus identieke weerstanden in serie weten wij ook dat dezelfde stroom zal doorvloeien. Dus in dit geval zal door R1, R2 en R3 elk een stroom gaan vloeien van een 4 mA. Hoe bepalen we de spanningsval over elk van deze weerstanden? Weer gewoon wet van Ohm toepassen. Spanning is gelijk aan de stroom maal de weerstand. In dit geval willen we weten de spanning is over R1. Dus moeten we de stroom vermenigvuldigen met weerstand R1. In dit geval is dat dus 4 mA, dus 0,004 ampère, maal 1000 ohm is dus gelijk aan 4 volt. Dus de spanningsval over R1 is 4 volt. Aangezien dat wij identieke weerstanden hebben, zal dus voor R2 en R3 in dit geval dezelfde spanning gevonden worden. Waarom dezelfde spanning? De spanning UR1, de spanning UR2 en de spanning UR3 worden allemaal gevormd door dezelfde stroom, namelijk de stroom van 4 mA. En in dit geval zijn ook de 3 weerstandswaarden even groot. Dus krijgen we hier voor de 3 gevallen 0,004 ampère maal 1000 ohm. Dus telkens gelijk zal zijn aan een 4 volt. Dus indien dat ik u de vraag stel, wat is de spanningsval over R2, dan heeft u met deze berekening eraan getoond dat dat 4 volt zal zijn. Nu, ik kan u dus vragen, wat is de spanningsval over een bepaalde component? Maar
Ik kan je ook vragen, wat is de spanning in een punt? Als we bijvoorbeeld dit circuit even uit gaan breiden, waarin dat ik u twee connecties geef. Dus we hebben één aftakking tussen R1 en R2. En we hebben één aftakking tussen R2 en R3. Ik kan je vragen, wat is de spanning over een component? De spanning over R1, de spanning over R2, de spanning over R3, de spanning over de bron. Ik kan je ook vragen, wat is de spanning ten opzichte van een punt? Als ik u vraag, wat is bijvoorbeeld de spanning in punt A? Wat is de spanning is tussen R1 en R2? Spanning ten opzichte van een punt, als je gaat meten in een punt, zult je altijd meten ten opzichte van je referentie, dus van je nulreferentie. Dus in dit geval meten wij spanning A ten opzichte van 0 volt. We weten dat er 4 volt staat over R3 en we weten dat er 4 volt staat over R2. Dus als we die twee zouden optellen, zou hier een 8 volt moeten komen. We weten ook dat deze weerstand 4 volt opeet van die 12 volt. Wat ook zegt 12 min 4 volt, dus dat we hier op 8 volt moeten uitkomen. Extra is dan deze connectie. Deze connectie, welke spanning hebben we hierop? Ah, in dit geval de spanningsval over de component. Want we meten dit punt ten opzichte van ons referentiepunt. En in dit geval is dat dus gelijk aan de spanning die alleen over deze component staat. Voor dan aan te tonen, 12 volt min deze spanningsval van 4 volt is 8 volt. 8 volt min deze spanningsval van 4 volt zal weer gelijk zijn aan 4 volt. En dit is dus gelijk aan spanningsval over R3. Verschillen tussen spanning meten over een component of spanningen meten in een punt.